maken van het hermetisch afgesloten volkstuinencomplex in Terwenselen. Is wel goed beveiligd hier, hè? Ja, dat moet je wel doen, anders komen nog onbevoegden naar binnen. Oh, zo is Ja, het is niet, Zoals wij. Het zal niet de eerste keer zijn dat ze gewoon maar, er zijn bepaalde vruchten nog niet rijp. Maar ik heb het dus meegemaakt dat er bepaalde personen geen bramen hebben gekregen, omdat die opgegeten zijn worden door die gasten die naar binnen kwamen, zogenaamd kijken. Ja. Zo erg is het al. Ach, wat is zo erg. Je partij vond die rare shit. Goedemiddag. Ja, maar hoe komt weer aan de eer? Nou, wij zagen, Ja, toen we daar waren, waar nu die vrachtauto rijdt, ja. wij zagen een Ierse vlag wapperen. Ja. Daar helemaal daarachteraan. Ja, klopt. Dat is iemand die doet aan hoe heet dat, de zoon van hem, die staat vandaag toevallig niet daar, aan de Isderman in Nederland of Oh ja? een beetje ook in Frankrijk is hij ook geweest dit jaar. Oh, dat is een sportieve... En ja, de zoon van hem, niet Oké. hij zelf staan. Hè. Maar hij komt niet uit Ierland zelf? Nee. Oké. Maar ik ben niet de eerste die dat komt En vragen. u heeft Italiaanse Ja. roots? Serieus? Ja, en Sardinië zelfs nog. Sardegna. Sardinia. Oh, mooi. Ja, binnenkort ben ik daar. Dat is richting zuiden. Ja, 2 maanden en dan ben je onderweg. 2 maanden pleiten? Ja. Lekker. Ja, dat gisteren gepensioneerd is. Ja. Ik heb een t-shirt gekocht daar in Sardinië. Hè. Op de markt kon je dat krijgen. Er stond erop geschreven op zijn Italiaans. Als je gewist had dat het pensioneerde leven zo leuk kan zijn, dan was je nooit werken gegaan. Het is zo leuk, hè? En hoe zeg je dat in het Italiaans? Se avrei saputo che la vita da pensionato sarebbe stata così bella, non sarei mai andato a lavorare. En dat stond allemaal op 1 t-shirt? Ja, ik heb het nog thuis liggen. Dat doe ik zo min mogelijk aan. Anders verbleekt hij alles. Oh, dus daar moet u zuinig op zijn? Ja, zeker. Oké. Maatje XL? Ja, sowieso. Ja, anders dat kan het. Ja, Of ja. gaat het op een rug verder, de Nee, tekst? nee. Moeten we weer dichtmaken? Nee, nee. Oké. Maar ik had dan niet gekeken wat er van auto dat was. Dus ik mocht niet rijden vandaag met die auto ervoor. Ik ben vrouw mee gereden. Ja, dat hadden we gezien. Ja. En daar heb ik niet naar links gekeken. Dus daar heb ik niet gezien wat voor auto dat was. Oké. Anders had ik dan zeker de deur niet dichtgeknald. Nee. Heel goed. Maar u wilt een rondje lopen en kijken en filmen? U mag? Mag dat? Maar zeker. Bent u de opzichter hier? Nee, of de... nee, maar ik ben van de oudste die hier in de tuin is. Dus die dacht ik ja. En vandaag ben ik zeker de enige oude die hier het meeste van weet. Maar die anderen die zijn niet zo lang hier. Oké. Maar het is rustig. Ja, die willen dat het gebeurt alsof hij wel Albertijn naar binnen gaat. Weet je? Je hoeft niet om te plukken die aarde. Je hoeft alleen maar naartoe te gaan pakken en mee naar huis nemen. Zo willen ze dat ook hier doen. Oh. Er zijn heel weinig mensen die beseffen echt wat van werk dat inhoudt allemaal. Ja. Ja. Er zijn zoveel. Ja, Er zijn zoveel. Dit jaar we hebben een heel slecht jaar. Dus met dat regenachtig weer natuurlijk, dan krijg je bepaalde gebreken in de groei dan. Hè. Schimmels ook bij nat weer? Ja, maar dan krijg je de aardappelziekte. Ja. En als je de aardappelziekte krijgt, dan zie je eerst aan de bladeren. Van de bladeren gaat het naar de stengel. Ja. En dan de stengel gaat het naar de aardappel. En dan smaken ze niet en dan blijven ze ook heel klein. En als het dat niet is, heb je de Colorado-kever, sowieso. Dat is een van de allergrootste vijanden van de aardappel. En die moet je altijd vangen, kapot maken. Hoe? Zo, met de handen, ja, dat is het beste. Dat ganse gif, dat is zo gecompliceerd met dat gif. Omdat als die Colorado-kevers boven op de bladeren gaan kruipen Ja? en zich zoeken om zich te vermenigvuldigen, dan... Als je niet oplet en jij zei niet allemaal kapot kunt maken, dan kruipen die nog veel naar de grond, leggen ze eieren. Ja, dan is... Maar de eieren leggen ze onder het blad dan. Hè. Zodat je ze niet ziet. En als je ze niet aanraken, voor je ze aankomt, laten ze zich al vallen.
Dat zijn hele snelle. Je hebt een heel hoog IQ. Een Colorado kerel. Colorado. Dr. Colorado. Hey, en hoe lang bent u? Want u bent al 30 jaar hier Ja, op de... ja. Maar hoe lang bent u al in Nederland? Hier in... Oh, ik ben naar 74 toch van Duitsland naar hier toegekomen. 1974. Maar weg van thuis, dus van Sardinië, ben ik vanaf 59. Wow. Ja, ik ben nog... alleen maar de kleur is er een beetje bijgebleven voor de rest. Hey, maar, want ik hoor ook een beetje nog wel de Duitse tongval in uw... Ja, maar nog luisteren. Ja. Ik heb in Duitsland gewoond, in Italië, dus in Sardinië. Dan kom ik hier naar Nederland. Kreeg ik een vrouw, een meisje leren kennen uit Bochels, met die dialect vandaar. Wat denk je wat die allemaal vertellen? Nou, haal me een serviet. Ik kom met een vork aan natuurlijk dan. Haal me daar wat uit de la. Ik denk, wat is dat alweer? Zeg, wat hebben jullie hier van taal? En zo moet je Nederlands leren. Dat kan toch niet? Dus dat is, mijn hersenen is net als de soep dwars door de tuin. Weet je? Nou, van alle groenten gemengd. Dat zal dus met de hersens gebeuren. Een soort van minestrone. Precies. Je Minestrone in je hoofd. Dat is mijn tuin, ja. Ja, dan mag u dit eerst even gaan uitleggen nu. Oh, Mani Padme Hum. Het is een mantra. Een boeddhistische mantra. Eindeloos herhalen. Ja. En dan, ik ben zo erg, ik ben wel Italiaan, maar ik ben katholiek geboren. Ja. Maar ik geloof in de ganse flauwekul niet. Maar u bent dus inmiddels boeddhist geworden? Half, omdat ik geloof niet aan bij de boeddhisten in de kerk naar binnen, in de tempel of wat dan ook. Oké. Dus ik geloof wel in iets, maar ik heb mijn eigen geloof. Dus, En geloof in uzelf ook. ja, dat zonder meer. Dat is belangrijk, hè? Dat zonder meer. Ja, anders kom je niet verder in het Nee. leven dan. Hè. Hey, en, Ja. Maar waarom heeft u een boeddhistische mantra boven de ingang van uw tuin? Ja, want ik hoop dat het een beetje gezegend wordt hier. Dus ik heb die aardappelen voor mij staan er goed bij. Dat zijn eentje van die weinigen. Kijk. Die artistokken staan er goed bij. De uien. Er zijn heel veel die hebben aardappelen gekregen. Dat waren Parijse aardappeltjes. Omdat ze ze niet behandeld hebben hoe ze moeten behandeld worden op tijd. En als je er niet op tijd bent en je luistert niet naar die oude die jou een raad geven, ja, dan heb je consequenties. Dan kun je nu naar Lidl aardappelen kopen. Ja. En dan weet je ook niet waar ze vandaan komen, hè? Ja, zonder meer. Dat is... Hey, maar uw vrouw had u gebracht, want ze hadden u geholpen ergens aan. Wat hebben ze gedaan? Zwartaderen gelast doen ze nou. Vroeger hielden ze... Ja, trokken ze die eruit of zo? Ja, vroeger ja, maar nou dan gaan ze naar binnen. En dat wordt dan met een laserstraal wordt dat van binnen dichtgelast. Ja, die kleppen die functioneren niet meer goed. Oké. Dan krijg je als je veel grappa drinkt, dan krijg je dat. Oh, te veel grappa. Ja. Maar wel lekker, hè? Ja, je moet er niet de fles leeg drinken. Nee. En komt die grappa dan ook van Sardegna? Nee, daar ben je zo kieskeurig. Nu ben ik niet zo. Als er maar alcohol in zit. Ja, dat zijn artisjokken. Ah, Die ken je toch, hè? jazeker. Ja, en daar maken we een specialiteit van, maar dat is dus een beetje onbekend. Is dat ingemaakt? of Het zo? hart, nee. Nee? Je kunt ze inmaken, je kunt ze op de pizza gebruiken. Maar ik eet ze liefst met aardappelen en lamvlees in een stoofpot. Oh. En dan een flesje wijn erbij. Jongen, dat weet je, dan laat je de lekkerste vrouw laat je nog liggen. Als je dat wil eten, ja. Ja, geloof me maar. Ja? Ja. Ik ben... Tenminste als je 75 bent, maar. U bent toch geen 75? Nee, 73. 73. Hé, maar is dat een receptje wat u eventueel Ja, wil delen? Ja, maar zeker. Echt waar? Ja, waarom dan niet? Nou ja, ik sta ook graag in de keuken. Ja. Want dit klinkt wel heel erg lekker. Ja, maar dat smaakt toch lekker. Artisjokken, aardappeltjes en lamsvlees. Ja. Oh my god. Ja. En dan moet je ze eerst maar aanbakken, dat vlees aanbakken.
En dan doe je met peperoncines erbij, Ja. zo'n ambak. En dat een beetje bruin gebrand zijn van buiten. Dan doe je dat je aardappelen, als ze vlugger zijn, dus ze half gaar koken. Ja. En dan gooi je die daarin dan. Ja. Hè. En dan laat je ze samen met de andere kruiden, Italiaanse, mediterraanse kruiden. Gooi je alles erin. Af en toe een scheutje wijn, een witte wijn erin doen, voor een beetje heerlijk. Heeft het gerecht een bepaalde naam? Ja, in Italië, wat zeggen ze in Italië van spezzatini, spezzatini di... Ja, spezzatini di carne d'agnello con carciofi. Ja, Agnello is lam, hè? ja, Ja. ja. En carciofi is een artichokken. Carciofi.